Welkom mensen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Nou, ik ben nou ergens in Nederland, ik moest hier in de buurt wezen en ik wist dat hier nog een verlaten huisje in de buurt moest zijn. Ik ben er redelijk in de buurt, dus ik dacht, laat even een kijkje gaan nemen. Vandaar is Pepijn nou ook niet aanwezig dan, omdat ik hier zelf in de buurt moest wezen, zeg maar eigenlijk. Dus, maar goed, we gaan nu even het huisje bekijken, kijken of het nog wat is, wel of niet. Ik heb zelf eigenlijk ook geen idee wat te wachten staat daar, dus we gaan gewoon even kijken samen met z'n allen. Laten we gaan! Nou mensen, zoals je ziet, we zijn op het terrein. Nu nog een mogelijke ingang vinden. En dit wordt een Nederlandse locatie, hè? Gaat het? Ja. Kijk, wat hebben we hier? Hier nog een boot. Een trap. Die nergens naartoe gaat. Laten we eerst even de schuurtjes bekijken voordat we helemaal naar binnen gaan. Makkelijker. Oh, de bier staat al koud mensen. Bier zin in een biertje. Er zit nog wat in ook. Brommen zelfs. Ja, zoals je hier ziet verder is het gewoon allemaal troep. Dat is niks bijzonders. Hé, hey, nog een mooie stoelen, ja? Hier ook nog. De schuur is ook niet erg wat. Hier kun je alvast een beetje naar binnen kijken. Zo. Best veel spullen, maar we kunnen nog helaas geen ingang vinden. We gaan verder kijken. Nou, we zijn binnen zoals je ziet, maar mijn accu is bijna leeg en ik heb geen reserve accu meer, dus we gaan er proberen een beetje vluchtig doorheen te gaan, maar natuurlijk alles nog te laten zien. Aardig vol. Dus laten we gewoon eerst een rondje even een beetje lopen, denk ik. Nou, de wc. Het is nog vol met spullen, ja. Dat is wel eigenlijk best wel interessant voor Nederlandse begrippen, want meestal is eigenlijk alles kapot gemaakt en niks meer over. En dit staat er gewoon allemaal nog. Oh. Hier. Nog meer bier.
golfclubs. Een bank omver gegooid. Ouderwetse televisie. Oh hier, een orgel of zo, ja? Nee. Zo, is de kelder. Nou, kijken we later wel. Laten we eerst... Wat je net zag beneden. Ja, klopt. Dus we gaan eerst maar gewoon hier kijken. Nee, de jassen hangen er zelfs nog, ja. En dan in de woonkamer. Oh, kijk die trap. Dat is wel vet. Okay. Dat herken ik nog van vroeger van school ook, het tekendozen. Dat wij ook, man. Kijk hoe vol het staat, ja. Misschien hebben ze het wel gebruikt als opslag nog eens dat ze gaan verhuizen of zo. Ik weet eigenlijk ook niet waarom het leeg staat hier. Nou, we hebben die trap nog. Laten we even kijken wat er boven te zien valt. De slaapkamers uitkomen, denk ik, haast. Nou ja, kijk dan. Alles staat er gewoon nog, hè. Onderkleren. Even kijken. Alles zit er nog in, mensen. Maar die is wel leeg. Hier de mappen. Ja. Laten we even snel doorgaan naar de volgende. Ouderwetse tv'tje. Kijk, een beveiligingscamera, maar ja, is ook een dummy. Is niet aangesloten. Nou, laten we nou maar even de kelder kijken, zoals we zeiden. Ook weer biertjes, nou. Kijk hoeveel spinnen, ja. Wat dode spinnen ook. Mijn god. Kijk. Laten we gaan. Zo. Allemaal whiskies of zo, ja, wijnen. Dat is helemaal vol. Dit is wat van buiten zagen, ja. Alles zit hier nog, kijk. En potjes eten ook hier. Jullie hebben natuurlijk zulke locaties wel vaker gezien, waar het eten nog staat en al die dingen. Zo, maar dat is meestal in België, dat komt wel vaker voor. Maar om in Nederland dit te treffen, dat is wel echt uniek, want dat zie je eigenlijk bijna nooit. Als het in een Nederlandse locatie is, gaat het vaak heel snel achteruit. Niks meer over, of helemaal getrest en zo. Dus best nog wel uniek dit. Ik baal alleen van dat mijn batterij zo goed als leeg is. Het blijft maar knipperen, dus vandaar dat ik best wel vluchtig film. Dat het misschien ook een beetje vluchtig uitziet, maar ik wil je gewoon alles graag even laten zien. Dus genoeg weer geluld. Laten we even verder gaan. Kijken wat nog meer te zien is voordat de camera uitvalt.
Nou mensen, dit is echt de camera waarmee ik normaal film, maar die is helemaal leeg. Ik had nog wel een extra accu bij me, maar goed, die is ook helemaal leeg. Dus ik film even met de iPhone. Zal hier nog wat in zitten, joh. Zal het lekker stinken. Nou, boter en wat melk. Wat stinkt? Ja, aardig. Nou, die is wel leeg. Trommeltjes nog. Wat? Oh, ik heb de camera weer bij die andere, want het licht natuurlijk op. Dat is wel handig. Goed. Ik denk gelukkig wel de meeste heb gefilmd. Dat scheelt. Ik ga nog even snel kijken, maar ik denk alles gaat hebben. Oh mensen, zoals je ziet, ik sta weer buiten nu. De camera is helemaal leeg, zoals ik zei, de accu was echt helemaal leeg. Ik had nog wel een andere accu ook bij me, maar ja, heb ik net een lege accu van huis meegenomen, dat heb ik wel weer. Dus zodra ik straks thuis ben, ga ik met die alle accu's laden. Maar goed, dat terzijde. Toen we echt net zo goed als klaar waren, zag ik een lichtje branden buiten. Er stond iemand buiten, dat was namelijk de buurman. Die dacht, wat gebeurt hier ook allemaal? Gelukkig heb ik wel hier het microfoontje aan. Dus het gesprek met de buurman heb ik wel opgenomen en meteen hele geschiedenis heb ik nou te horen gekregen van waarom het eigenlijk leeg staat. Dus dat is wel handig, jammer dat ik het niet heb kunnen filmen. Maar ja, hierbij een audiofragment stukje van wat de meneer zei. Wat doet u hier dan? Ja, ik kan u wel uitleggen wat ik doe precies eigenlijk. Ik heb zelf een YouTube kanaal en ik bezoek eigenlijk altijd verlaten plekken in Nederland, België, Duitsland. En ik heb deze ook doorgekregen, daar heb ik een video van gemaakt. Dus dat was ik eigenlijk gaan doen. We zijn klaar eigenlijk. Okay. Vandaar. Ik ben een buurman en het is inderdaad net... Ah, zo, oké, vandaar. Op mijn YouTube kanaal? Ja. Het Onbekend. Ik kan die best laten zien als je niet gelooft hoor. Hier, Hier, je kijk. staat met een professioneel ding volgens mij. Ja, zeker. Ja. Nee, maar je begrijpt, Ik begrijp er is u. heel veel ingebroken en ook toen oké. er woonde een oude dame alleen. Ja. Dus Nee, ik begrijp het ook wel joh. die inderdaad, nou ja, nog iets, ja, een tijdje leeg al. Ja. Ik ben nooit binnen geweest, maar volgens mij schijnt het echt tering te zijn. Ja, het is, kijk, Nederland is niet heel bekend met wat ik doe, zeg maar urban exploring heet dat. Ja, en ik heb het wel. Ja, okay. Ik heb het wel stukjes gezien van ja? oude gebouwen in Duitsland en in Japan waarschijnlijk. Ook ja, ook heel veel ja, vandaar. Ja, voor Nederlandse begrippen staat het nog best vol zeg maar eigenlijk, dus ik vind het best wel interessant vind ik het persoonlijk. Dus, ja, nee. Dus vandaar. Ook een beetje spooky of niet? Ja, ook een beetje spooky, maar ook gewoon de interesse en zo ja. Ja, nou ja, die vrouw die is, ik weet niet hoe oud ze was, in de 70 en die, ja, ik denk alweer 1,5 jaar geleden. Ze kon er moeilijk afscheid van nemen. Oké. Ze was hier elke keer weer wel en dan weer niet. Ja? En dan zat er een nieuw huis ergens anders. Oh, ze woont. Ze leeft dus nog wel, zeg maar, niet overleden. Ja, ja, en de erven zijn er ook. Maar die hebben het, als het goed is het verkocht per 1 december. Ah, oké. Nou, goed om te weten. Dan kan ik in ieder geval, tenminste waar ik van heb gekregen ook, doorgeven dat het eigenlijk verkocht is en dan niet meer verlaten is, zeg maar. Anders komen eventueel ook weer andere mensen en dat moet je ook niet hebben. En als het verkocht is, zeg maar, dan valt het niet meer eronder. Nou, je graaft je eigen graf dan ook. Hè? Ja, nee, dat zeker, ja. Dan merk je alleen maar problemen, zeg maar. Dat moet je ook niet hebben. Dan komt dat in het nieuws van die urban explorers die ja, ik ken een paar, dat klopt. Je hebt een paar hier die overal nieuws opzoeken en die verpesten eigenlijk in principe alles voor alle anderen. Nou, ik draai een beetje rond en ik weet dan ook niet, moet politie bellen of... ja, het kan. Nou, dit heeft, maar dat heeft meer te maken met dat er dus hier al zoveel is. Ja? Hier binnen of ergens anders? Gewoon hier of gewoon een ander huis? Nou, ook wel hier verderop, maar gewoon dit huis ook. En vooral toen mevrouw hier nog alleen woonde een oude dame. Ja. Die heeft op de kamer gelegen dat ze de inbrekers op de hal... Zo, zielig. dat is zielig hoor. Dat is wel sneu. Ja. Daarom verhuisd. Ja, kinderen wilden dat ze, haar man was al lang geleden. Maar hij is ook alleen hier, hij is een beetje afgelegen ook hè? Afgelegen voor het groot. Ja. Hij is ook heel groot. Ja. Nou ja. Ja. Ik ga hem wel zien. Ja, helemaal goed. Het Onbekende. Het Onbekende, daar kan je de video weer terugzien. Dus ja, helemaal goed. Ik heb het nooit binnen gezien namelijk. Dus, nou, dan heb je een idee hoe het straks uitziet nu. Ja, precies. Ja. Nou. We gaan van die kant ook weer eruit. Dus we gaan van die kant, via die hek. Ja, dat is geholpen dus. Vandaar. Hey, fijne avond hè. Hey. Ja, dus eigenlijk het huisje van een oud vrouwtje geweest waarvan de man is overleden.
erfgenamen zijn er nog wel. Maar ze wouden dat de moeder eigenlijk hier wegging. Want ze was ook een keer ziek thuis. Ze is echt ziekelijk. En toen was ze ook eigenlijk overvallen. Ja, heel zielig eigenlijk allemaal. Dus ze is hier eigenlijk weggegaan omdat het huis ook te groot is. Te veel gedoe en zo. En het is nou bijna verkocht, hoorde ik ook. Dus... Maar het is echt ijskoud. Ik stap weer de auto in. Ik hoop dat je een leuke video vond. Vergeet natuurlijk niet te liken, te abonneren. En dan zijn we gewoon volgende week zondag weer terug. Later hè!